heb hier een paar straten verderop met Abe afgesproken. Die ken ik via WhatsApp groepjes. En uiteraard van het vliegen. Ja, hij zit op het Cornhead Lyceum. En het Cornhead Lyceum heeft een hele grote gymzaal. We mogen van de directeur daar eventjes een middagje vliegen. Kijken of we er net zo'n gym sessie van kunnen maken als in Amsterdam. Zeker, maar we gaan lekker binnen vliegen. Gaat het goed? Mooi, ik ben benieuwd man. Kijk. Hoi. Hoi. Jullie zijn de gymmeesters? Of, Wij zijn gymmeesters. Kijk. Oeh, dit is wel vet hier zo. Even snel een track neerzetten. Dan gaan we even achter het net zitten met alle spulletjes. Wel zo veilig. Nou Abe, het is jouw beurt. Ja, kijk het leuk. Laat het even zien. Even de pitstop filmen. Hey, lach Abe. Toffe plek. Moet het even opruimen. Opgeruimd. Nou, dat was echt leuk, Abe. Ja.